2016. Argue plus 1. We hadden Argue is een bedrijf met 6 man. En we hadden nog iemand anders erbij dat jaar. En wij hebben de app De Slimste Burger gemaakt. En nou, zo ziet dat eruit. De Slimste Burger is eigenlijk een app waar we de burger wilden inspireren. Met open data laten zien van hey, wat is er allemaal mogelijk? Wat is er allemaal, wat zit er in die data? Dus we hebben een quiz gemaakt met een aantal gegenereerde vragen uit 5 databronnen. En zo wilden we eigenlijk de kennis van de burger vergroten. En een beetje met een competitie-element erin. Zodat op het moment dat je een score had, dat dat dan aan je vrienden dat je dat dan kon laten zien. En dat er een soort van op Facebook of zo een competitie in kwam. Zo ziet het eruit. Dit is een van de gegenereerde vragen die automatisch dus uit de data omhoog kwam. Dus we hadden een aantal sets en we hebben dat zo aan elkaar gekoppeld en in een database gezet dat het automatisch per quiz, moet ik erbij zeggen, was het weer automatisch een nieuwe quiz. Maar je kon wel op dezelfde quiz met iemand anders competen. Scorebord. Wat was de stack? We hebben Ruby on Rails gebruikt voor de backend, AngularDB voor de database. We hebben een React frontend gebruikt en voor de scorebord hebben we een PHP frontend gebruikt. Nou, dat zag er dus zo uit. Wat hebben we gebruikt? CBS voor inwonersaantallen, open spending, rijksbegroting, je kunt het allemaal lezen. 5 tips. Ken de tekortkomingen van je datasets. Vaak kom je erachter van, hey, we missen hier net even de koppeling. Of hey, dit werkt net niet lekker. En dat is heel erg naar als je daar op het allerlaatste achterkomt. Dus let daarop. Laat je niet afleiden door bijzaken. Wat dat betekent is eigenlijk van, ja, ga niet heel lang met het team allerlei dingen bedenken van wie wat. Ga gewoon begin meteen. En zorg dat je gewoon snel resultaten krijgt. Itereer verder. Niet te groot, gewoon eerst klein en dan vervolgens doorgaan. En zorg voor een sterke visuele presentatie. Zorg dat je echt over kan brengen van wat je hebt gemaakt en wat daar de toegevoegde waarde nou van is. Voor de burger of wat je doelgroep ook is. Het gaat niet goed. Ja, nou, en uiteindelijk als je het dan goed doet, dan win je, zoals wij in 2016. Dankjewel.